Ja? En dat zoekt er zo leuk uit. Is dat... Mogen we hier wat dichterbij komen? Ja, gerust. Ja, gerust. Kijk, Limburgse gastvrijheid. Kijk, want dan kunnen we ook tenminste netjes een handje geven, hè? Hallo. Dag mevrouw. Dag, Bas Gerry. van der Zwaan. Ik ben niet wijs, de buurvrouw ben ik toevallig heel even langs geweest. Oh, dus jij woont hier. Ik woon hier. Dag, jongeman. Hallo. Wie het steeg? Hoe heet jij? Hoe heet jij? Ties. Ja. Oké. Hallo, jongeman. En wie is dat is? Seppe. Seppe? Oh, wat een leuke naam. En Ah, wie ligt er Seppe. nog in bed, Ties? En Lars. Lars. Is Lars nog kleiner dan Seppe? Nee, Nee? want die is al bijna 2. Die is al bijna 2. Ja. Dus die is ouder dan Seppe? Maar Dat is geen brugje van die twee. Dat zijn twee brugjes. en Seppe En is... Lars is een neefje van die twee. Een neef. Ik heb zelf 2 jongens en ene heeft 2 zonen en de andere heeft 1 zoon. Oké. En die zijn op vrijdag allemaal hier. Wat een genot. Ja, lekker. Ja. Omedag. Omadag. En dan komt de buurvrouw nog even Ja, langs voor een nou, tas thee. Precies, die werd me lekker aangeboden, dus dat was Ja. wel aardig. En het is fijn weer. En dan kunnen die jongens die kunnen heel fijn spelen. Wie speelt er met de kraan? Ik Ja? en Seppe. En Seppe. En wat kent ze allemaal met de kraan, Ties? En nou gewoon graas. Graven. Zand of gras? Zand. Zand, hè? Dat is een zandbak, hè? Ja. Om het hoekje. Hé, en wat is er met Seppe gebeurd? Is Seppe gevallen? Ja. Ja? En nu op zonder zadels. Was op de grond gevallen, Seppe? Precies op het hoekje van de vaatwasser, hè? Och. Of moet je oma gaan helpen met afwassen of zo? Nee, die is bij papa. Ah, en wie is dit? Falco. Ah, Falco. Dat is de waakhond. Ja. Ja, als je een keer geblaf hebt, dan doet het niks kwist. En dus vrijdag is omadag. Ja. En woont oma hier alleen Met opa. met opa. En wat is opa nou aan het doen? Opa is aan het werken. En wat doet opa? Opa zit in de bouw. Oh. Dit is nooit mensel of wat? Ik weet niet wat hij aan het doen is, maar... Maar het een bouwbedrijf? Nee, dat werkt gewoon bij een bouwbedrijf. Oké. En oma is... Oma werkt in de zorg. Ik werk in het verzorgingshuis in Venray. Wat bleef? Ik werk in het verzorgingshuis in Venray. In Venray. Met ouderen. Oké. Gewoon met ouderen of ouderen met... Nee, gewoon met ouderen. Oh, dus niet met bepaalde mankementen? Ja, wel met mankementen natuurlijk, maar want de meeste ouderen hebben wel wat hulp nodig die bij ons wonen, maar niet met dementeren of zo. Oké. Gewoon, Hey, en de kleinzoons, die wonen hier ook? die twee wonen in Leunen. Wat zitten we hier nou in Leunen of in Dit Heide? is Leunen. Oh, En als je hier de straat in gaat, dan is het gauw genoeg Heide. En die twee wonen in Leunen en die anderen wonen in Olderen. in Olderen. Maar dat is ook niet wie het weg is. Niet. Lekker dicht. Allemaal lekker dicht bij vaders en moeders. Ja. En vrijdag heb je ze dus alle drie. Maar zien het brave of is dat... Tuurlijk. Dat zien de braafste kindjes van de ganse wereld, hè? Of niet, Ties? Hé Ties, dus dit hier voetballen? Ja. Ik kan soepel een tuin maken. Ja, ik zie het. En dus ook al voetballen bij de club? Nee, dat doe ik nog niet. Oh, is er nog te jong voor? Ja. Hoeveel jaar ben ik thuis? Maar 3. Wist ik 3? Dan wist ik al een flinke kerel, hé. Bijna 4, hè? En dan gies ook bijna naar school, of nee? Hè? Moest ze naar school als ze 4 is, hè? Nou, de vakantie, hè? Echt hoor. Bist ze al op school geweest? Heeft ze al stoeltje gepast of zo? Nee, dat hoeft niet. Oh, dat hoeft niet. Ja, maar je bent toch wel al op school geweest te kijken? Ja. In de klas? Ja, en fruit te eten. Wat heeft ze Oh, en gedaan? fruit gegeten. Ja.
Wat doen ze dat hier? Ja, of 10 of in de smiddags doen ze een keer fruit eten. Oh, dat was op de proefdag of zo. Ja. En bij welke juffrouw zit in de klas? Bij je allemaal en je is allemaal en je is Angelique. Hè? Zeg dat nog eens. En je is allemaal Marlon toch niet? Ja, Marianne toch? ja, en Angelique. Heb je 3 juffrouws dan? Ja, Oh. Ja, klopt dat allemaal? Ja, het zal best. Hey, je ziet echt van Luren, hè? Ja. Ja? Geboren echt toe, hier tegenop. Zien er nou op de basisschool nog altijd bepaalde juffen die je nog kent van vroeger? Oeh, ik moet even denken. Volgens mij niet meer. Ik denk ze net wegzien. Toen mijn eigen kinderen op school zaten nog wel. Ja? Die hebben dezelfde leerkrachten gehad als dat ik heb. Een aantal tenminste. En er is ook lange Piers komen. Ja, maar meester Piers heb ik nooit gehad. Zelf niet. Nee, maar die is nog wel langer. Maar dat is wel lang gekomen. hier. Ah, ik huurde al. De buurvrouw is ook van Luren. Nou ja, niet geboren, maar wel. Geboren, Oké. maar wel, Maar je gewoon niet wel? ik ben Sanko. hier geboren, ja. Ik ben alleen de weg overgestoken, maar verder niks. Verder ben ik goed. Van Doorhoed? Ja, een beetje schuin. Een beetje schuin. Oh. Dat is mijn oude huis. Maar heb je gebouwd hier? Ja. Ik hoef niet te vragen wie het gebouwd Nee, heeft, dat hè? is niet de vraag. En wie lang kent je elkaar? We zijn nou 34 jaar getrouwd, geloof ik. Zeg ik dat goed? Ja, dat is toch wel. En lang gevreden of niet? Ja, 7 jaar. Dus je kent elkaar al meer dan 40 jaar. Ja, erg hoor. Dat, ja, als je iets zo ziet, dan... Nee, ik ga niet. Oh. Maar hij is ook van Luren, hè? Ik heb van IJsstein. Ah, oké. En hoe heb je elkaar leren kennen? Ja, in de kroeg. In de kroeg? Kermis of zo? Gewoon in de kroeg. Nee, gewoon in de kroeg. Oh, gewoon in de kroeg. Toen de tijd was dat nog. Ja, toen ze Ja. nog naar de kroeg gingen, hoor. Of niet? Nee, niet in Olderen. Niet Nee. Nee, gewoon in Leunen, in de herberg toen nog. Oh ja. Dus, Ja. Goed zo, Seppe. Gewoon een loet beker drinken, hè? Ik kan er misschien af en toe wat langs gewoon, maar... ja. Giet dat leuke vriendje. Oeh. Boing. Zo best een stukje, jong. Wat? Is er iets tussen Heb gevallen? je geknoeid? Oh, dat bekske. Oh, een bakje. Nee, ook niet. Wat is hier een suikerties? Geen idee. Geen idee. Kom zetten. Kennen ze het goed samen? Volgens mij wel, hè? De breurs. Maar ja. En vooral die kleinste, dat is mijn wilde bras. Wie zou het hebben? Die met de tegen de vaatwasser is opgelopen. Nee, ja. Waar had hij dat van? Dat, Maar oom weet is ik niet, nee, was dat toch niet zo? Nee, maar jij zelf en heel broers. Ja, dat is waren waar. echt Ik ben zelf, was ik als kind inderdaad wel... tussen 4 jongens Dus best ik ga alleen maar broers en ik moest mijn eigen dus wel bewijzen tussen de broers. Dus En gewoon niet dan ook nog de jongste ook nog? Gerry is het wel. Gerry, Dat is sorry. gewoon niet. Oh, Gerry, sorry. Gerry je gewoon... Ja, goed. Gerry, de jongste toes, Nee, er midden tussenin. de midden tussenin. Maar dan moesten tussen 4 broers moesten zich dan... Nou, ook wel het hoofd boven water zien te halen. Dus dan wordt Gerry geen mechje, maar meer een... Mijn vader en in het begin ook altijd gezegd, ik heb 5 jongens. Dus Dus ook brommer gereden of zo vroeger? Of, ja, het liefst op de brommers van mijn broers. en die vonden dat goed? Nou ja, Of gebeurde dat stiekem? Nee. Zo ging dat niet juist. Ja, dat liever niet, maar als ik ergens heen moest, dan mocht ik daar altijd met doen. En de mens van hoe, wie had hij? Mart. Maart. En toen Gerry Maart zoog in de kroeg, toen was Gerry op dat moment ook niet echt een mechje, maar dat was gewoon... Die dronk net zo hard bier als de jongen. Ja. Dat, En de Christen later kregen natuurlijk, als ze elkaar al heel lang kent, dan kregen ze nog wel eens dat ze tegen elkaar zei van... wat vond Stig nou eigenlijk zo leuk aan mij vroeger? Wat vond Mart nou zo leuk aan Gerry heb toen? ik nooit gevraagd. Echt nee? Nee. Heb je nooit Is dat belangrijk dan?
Nou ja, als ze ouder wordt, dat merk ik zelf ook, dan gaan ze nog wel eens wat dukker terugdenken aan vroeger. Dat zal wie ze jong waren. Zo. Zou het spelen? Ik kan toch even niet, ik moet toch even praten nou. Kijk. Wat moet oma mee spelen? Zit ik maar even een gat groter maken. Hey Ties, laat eens zien wat ik met de kraan kan. Dus met de kraan werken. Ja, dat gaat niet zo goed, hè. Heb je niet gemacht? Oh, daar vliegt ook genoeg zand door de lucht. Oh joh. Gras opgelukken is dat. Maar daar heb je het er nooit met z'n tweeën over de gooien al de tijd. Ja, tuurlijk wel, maar niet in die zin van... ja, wat vonden nou leuke mee of wat was er En belangrijk? omgekeerd? Of, oh ja, ik ook niet. Wat vond Gerry dan zo leuk aan Macht? De reus denk ik. Ja, dat denk ik Als ook. je hem de rustigheid gezien, dan is het niet. Kijk, Hij laat zich de pis niet lauw maken. en maar dan ziet je dus samen mooi in balans. Want ik huur net ook van gewoon niet dat vroeger wordt Gerry wel een beetje een rammel dus. Ja, maar ja, dat was echt in mijn jonge jeugd, denk ik. Oh, Dat Anders ziet was al het niet meer, hè? nee, man. Hoop ik. Nee, nee. Het zijn bij ons vaak de babysitters. en dan was ze ook heel rustig. Ja, Ja? het ging hartstikke leuk met de kinderen. Dus dan zit er dan meer van Macht in deze bijvoorbeeld? Maar Maart is wel Nee. actief, hè? Ja, hij is wel actief. Die werkt wel hard, die echt een echte Nee, werker. Ties is echt een denker. Dan denkt overal over na en dan kan ook mij uit een hoek komen dat ik denk van, man, kijk, je bent nog maar 3 jaar. En dat had hij wel van zijn vader. Dus René had dat ook. Oh ja, ja. Dat was En ook wat, echt en een- wat is René geworden? Zit hij ook in een bouw? Nee. Ik weet niet hoe dat heet. Dan werkt dan het een managersfunctie of zoiets geloof ik. Met een denker. Ja, een beetje een aanstuurder en een denker.